It's Oonk time. Let's start the show. Dit is Midden-Limburg op zondag. Welkom mensen. We hebben 2 interessante dames aan tafel, oftewel ook nog 3 aan tafel. We gaan het zo meteen hebben met Rowena Weggelaar. Een Amazone, wonend in Azerij, maakt onderdeel uit van de Spikkerhoeve in Spikkerdal. Haar carrière gaat al torenhoog en ze gaat er alles over vertellen. En vervolgens gaan we praten met een andere jonge dame, Rode Eva Maurits. Zij wordt geplaagd door een aantal vervelende chronische ziekten, maar er is hoop, een behandeling in Spanje. Dit is Midden-Limburg op zondag met Johan en Carmen. Welkom, dames. Ja, een Amazone, die hebben we niet zo vaak aan tafel zitten. Je woont in Azerij. Ja, klopt. Zoals ik dat een beetje in kan schatten, is het al je hele leven paardrijden, of niet? Nou, ik ben eigenlijk pas echt intensief begonnen op mijn 10e, 11e leeftijd. Van tevoren deed ik eigenlijk altijd wedstrijdzwemmen. Dan zat ik eigenlijk nog niet in de paarden. Mijn ouders hebben altijd wel in de paarden gezeten. Ja, dat virus heeft me toch aangestoken. En uiteindelijk hebben mijn ouders een pony voor me gekocht. En nu is het van mijn hobby, is het mijn werk geworden. Dus je bent begonnen met verzorgen, uitlaten, rijden, dat hele verhaal. Ja, met trainen, verzorgen, wedstrijdjes al wat gaan rijden met de ponies. En wat voor wedstrijdjes moet ik dan aan denken? Gewoon onderlinge wedstrijden op een KNS-wedstrijd. Ja. Die er organiseren, daar kun je op inschrijven. Dressuurwedstrijden. Ja. En op een gegeven moment kom je van het een in het ander. Het blijkt dat je talent hebt. Ja, het kwam wel vroeg uit dat ik wel wat gevoel had voor het paardrijden natuurlijk. En het ging eigenlijk zo goed met 1 pony. En toen kreeg ik een andere pony van de fokkers. Wat me hadden gefokt, kreeg ik aangeboden als ik die ook wilde uitbrengen op wedstrijden. Zo gezegd, zo gedaan. Ik heb die pony aangenomen. En het bleek echt een hele goede pony te zijn. Toen zijn we verder gerold, ook op het internationale niveau. Dus wedstrijden in het buitenland. En zo hebben we eigenlijk alles verder geregeld. Toen had ik op een gegeven moment mijn leeftijdslimiet behaald. Je mag maar tot en met 16 jaar op de ponies. Mm-hmm. Dus eigenlijk een soort jeugdcategorie. Ja, dat valt echt nog onder de kinderen. Toen heb ik mijn paard gekocht, Don Quixote. Ja, en daarmee is alles echt razendsnel gegaan. Ja. Ik heb alle rubrieken echt doorgestoomd. Rubrieken, wat bedoel je aan precies? Je hebt juniorenrubrieken, dat is van 18 tot 21 geloof ik. En dan heb je de jongrijders ook nog. En dat is ook van 21 tot, moet ik niet liegen, volgens mij 23. En dan heb je de Under 25, dat is al kleine Grand Prix. Alleen dan echt de ruiters tot en met 25 jaar. En daarna komt de Grand Prix senioren. Hoe kies je nou zo'n paard uit? Hoe is dat gegaan? Want er zijn natuurlijk heel veel paarden. Er zijn natuurlijk heel veel paarden. Of kiest het paard jou uit? Ja. Nee, het paard kiest mij niet uit. Je voelt, ik had natuurlijk al wat meerdere paarden gekeken van tevoren. Maar ik had toch een bepaald beeld in hoofd. Ook qua beweging, hoe het paard moest lopen. Qua uitstraling, dat ze een vriendelijke uitstraling hebben. En ik zag hem al staan en toen was ik eigenlijk al meteen op slag verliefd op hem. Hij keek me al zo lief aan, zo'n blij hoofd had hij. En het eerste ritje, dat klikte echt al meteen goed. En toen wist ik eigenlijk al van die gaat het worden. Ja. Mag je hem dan ook uitproberen eerst? Of de klikt er ook eens als je erop zit? Je krijgt natuurlijk een proefrit, zal ik maar zeggen. En dan mag je 3, 4, 5, 6 keer net zo vaak. Wat heb je er gedaan, die proefrit? Ik kan me voorstellen dat je rijdt, maar misschien ook ermee loopt. Of eens even aan hem ruikt of zo. Of? Nee, die traint er echt mee. Mm-hmm. Kijk, natuurlijk kan er af en toe een keer een miscommunicatie zijn, want iemand anders heeft natuurlijk altijd gereden. En er zijn natuurlijk meerdere wegen die naar Rome leiden. Iedereen doet het anders. Mm-hmm. En het is wel, we hebben een paar keer uitgeprobeerd, een paar keer gereden. Ja, en het voelde zo goed, hij gaf zo'n fijn gevoel. En, het paste echt bij jou? Het paste echt helemaal bij mij. Mm-hmm. En wat is dan het gevoel? Is het dat hij in het ritme meegaat of goed luistert? Of dat je elkaar echt aanvoelt? Elkaar heel goed aanvoelen, toen al. En nu natuurlijk na 4 jaar is dat alleen nog maar groter worden. Ik denk in de oefeningen en als ik al denk aan de oefening, dan doet hij het al.
Dat is wel echt een hele... Ja, dat is een heel feeling wat speciaal jij doorgeeft, lichaamstaal is Ja. dat, wat jij doorgeeft aan het paard, Ja, waardoor hij die beweging maakt of die richting op Ja. gaat. Of dat. Ik heb zelf ook gereden, dus Ik hoor het. Ja. fantastisch. ja. En wat heb je daarna bereikt met jouw paard? Ik heb met Donkershot EK junioren gereden, EK Ja. jongrijders gereden. En afgelopen zomer heb ik deel mogen nemen aan het Team NL, op het EK senioren in Frankrijk, in Crozet. Dat was een verrassing, denk ik, of niet? Hoe ging dat? Ja, je krijgt natuurlijk, je moet van tevoren observaties, een soort kwalificaties moet je meerijden. En ja, ik stond er eigenlijk best wel goed voor. Maar ja, ik ben natuurlijk pas 20 jaar en je moet tussen mensen tussen de 30, 40, 50 moet je tegenaan rijden. Maar ik dacht van nou, ik sta eigenlijk best wel goed voor. Ja. En ik had natuurlijk nooit gedacht dat hij mij ging bellen. Ik had wel gedacht dat hij iemand anders mee ging nemen, want je moet als bondscoach zijn en toch wel best wel sterk in je schoenen staan, wil je iemand van 20 jaar meenemen. Ja. Ja, dat is ongebruikelijk. Dat is niet normaal. Nee. Nee, Ja. dat is heel bijzonder. Dat is heel bijzonder. Dat Ja. iemand van 20 jaar het senior EK. Juist. Want ik mag nog steeds jongrijders rijden. Ja. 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 Dus dat is heel... En ze zoeken meestal mensen uit die al een jarenlange ervaring hebben, Ja. met een paard wat al jarenlang gaat. Ja. Dus En, een keer ja. niet de veilige keuze, maar... Ja, hij had zijn stoute schoenen aangetrokken en Fantastisch. heeft toch mij gekozen. Ja. En ik zat toevallig op Donkershot zat ik te trainen. En ik kreeg een telefoontje van de bondscoach. Ik denk, oh god, ik denk, zal het niet waar zijn. Het is of natuurlijk, of je zit in een team, of je bent reserve. Het is net als met Ja. examens, hè? Het is ja, of goed daar of kun je, slecht. daar kun je het wel mee Ja. vergelijken. Of je bent Ja. reserve. Ja, dat had ook nog gekund. Dat had ook ja. nog gekund. Ja. En toen zei hij, ja, gefeliciteerd, je zit in een team. En toen dacht ik, hè? Ja. En met hoeveel gingen jullie daar naartoe? Met 4. Met 4 man. En die andere rijders, kende je die al? Ja, van naam Van natuurlijk. televisie? Nou ja, ook wel van televisie. Maar het zijn natuurlijk, die hebben Olympische Spelen al gereden. Ja, Wat Dat heb is- ik, bevestigde dat- dat naam. is wat de heb ik top, gereden? Ja, ja. ik heb natuurlijk wel wat internationale wedstrijden, wat jeugd-IK's. Maar ja, dat interesseert zo'n mensen eigenlijk Nee. niet zoveel. Ja. En hoe was het dan dat je eerste keer bij hun in de buurt was? Nou, ik heb wel vaker natuurlijk die internationale wedstrijden bij de senior gereden. Dus ik heb ze wel vaker wel eens mee gesproken en mee gepraat. En een beetje contact proberen te maken. Ja, het was toen, hoe ik de pony zat, waren dat wel min of meer mijn idolen waar ik tegenaan Ja. keek. En nu zit je er tussen. En nou zit je in een team samen met hen. Dus je gaat Ja. samen uit eten, je gaat samen gesprekken voeren. Ja, noem maar op. Heel Dus bijzonder. dat was wel heel bijzonder. En natuurlijk heel veel geleerd. Dan heb je ook een coach die je begeleidt, een trainster moet ik zeggen, Kirby van der Heijden. Ja, klopt. Hoe belangrijk is zij voor jouw carrière tot nu toe geweest? Heel belangrijk. Ik heb, hoe ik op de pony zat, leste ik nog niet bij haar. Dus ik heb van tevoren ook wel bij iemand anders gelest. Maar ik heb dit paard via haar gevonden. En ik trainde al een jaartje van tevoren, trainde ik al bij haar met een ander paard. En dat beviel me zo goed en zij heeft me zo ver gebracht samen met het paard. Ja, dat is... Maar het moet ook wel heel eerlijk zijn, in jou zitten. dat is... Het is een samenwerking, een wisselwerking. Het moet ja. ergens zitten, dat talent moet er zijn. En zij moet het dan sturen om het Ja. eruit te trekken. Ja, zeg maar. klopt. Ja. Maar het klikt heel goed en nog steeds. En het voelt eigenlijk bijna als een tweede moeder van mij, KB. Fantastisch. Ja. En het thuisfront. Ja, die supporten natuurlijk heel hard mee. Ja, ik zag het op Facebook ook, allemaal reacties eronder en ook van de familie. Dus, Ja, mijn vader en mijn moeder, ja, als ik hun niet had, dan was ik denk ik helemaal nergens. Had je dit niet bereikt? Nee, hè? nee, Want dat jullie is hebben zij een zo. eigen hoeve. ja. En jij traint daar ook nog andere paarden. Ja, Vertel. ik heb nu op het moment 3 paarden zijn van mezelf. Ik heb nou, moet ik even vertellen, 9 andere trainingspaarden. Dus mensen kunnen een paard naar mij toe brengen. En dan zeggen Rowena, zou je willen verkopen of doortrainen of uitbrengen op een wedstrijd. En nu zit het momenteel echt helemaal vol. Nu heb ik helaas geen plaats meer. Maar er komen wel best wel veel paarden nu op mijn pad die ik kan verkopen of doortrainen. Dus Noem maar op. mensen brengen hun paard als een soort investering en daar ga je mee aan de slag. Ja, en dan probeer ik natuurlijk hem beter te maken dan Wat die is. dan wat hij is. Ja. Nou heb je laatst in oktober ben je terechtgekomen op het
de Dressage World Cup. De Dressage World Cup in Heuning in Ja, Denen. ja, in Al moeilijk Ja. in Denemarken. En je bent daar 8e geworden. Ja, klopt. Dat is, het wordt steeds spannender. Het podium wordt steeds hoger. Ja. Had je dit verwacht? Nee, natuurlijk niet. Het was sowieso heel mooi dat ik daar mocht starten, want je komt daar niet zomaar aan de start. De federatie moet je wel toegang geven voordat je daar mag starten. Dus ik was heel blij dat ik het definitief kreeg voor de Wereldbeker in Herning. En dan krijg je de masterlist dan te zien op je telefoon. En dan kan je zien welke ruiters er allemaal meedoen. Ja, ze hebben allemaal wel een keer nieuwe spelen meegereden. Denk je, oei. Knikkende knietjes. Denk je, dan moet je daar tegenaan rijden. Ja. Maar ik heb natuurlijk heel veel vertrouwen in wat ik kan en wat mijn paard kan. Dus ik wist wel dat we er sterk voor stonden. Maar ja, er kan natuurlijk altijd een foutje insluipen in je proeven. Hè? Of schrikken of een miscommunicatie. Maar het ging eigenlijk zo goed dat ik had me gekwalificeerd voor de finale. En toen was ik in de finale 8e geworden. Dus daar was ik wel echt heel blij mee. Ja, dat is een fantastisch. topprestatie. Ja. Echt wel. Ja. Nou ja, goed. Als je nu kijkt naar de toekomst. Je gaat als een speer. Is er iets waar je naartoe wilt? Ik hoor gewoon Olympische Spelen in de lucht hangen. Ja, dat is natuurlijk wel in Los Angeles 2028. Is Ja, Los ben je Angeles. aan het rekenen? Ja, nou, ik Dat hoop... is wel een droom, denk ik. Het is natuurlijk of wel niet? echt een droom om Ja. daar naartoe te mogen gaan. Ja. Maar dat is echt een droom. Ik streef er wel naartoe om volgend jaar de Wereldruiterspelen te kunnen rijden in Aken, in Duitsland. Ja. Daar streef ik wel echt naartoe. En het paard moet natuurlijk ook maar gezond blijven allemaal, tot 2028, want dat is toch best wel... Want die combinatie van jou met de Don, zoals jij hem noemt, dat is wel ook een cruciaal element natuurlijk voor het succes. Ja, met Don heb ik wel echt een hele speciale klik. Dat is Fantastisch. met geen woord te beschrijven hoe wij twee elkaar aanvoelen. Ik heb natuurlijk heel veel paarden gehad ook en heel veel andere paarden getraind. Maar dan ga je toch net wat anders mee om. En Don is eigenlijk echt bijna een kind voor mij. Dat is een paard. Ja, perfect. Dan Ja. heb ik wel een vraag. Hè? Want je kan natuurlijk zo'n paard trainen om in een trailer te gaan. Weer terug, langzaam opbouwen. Met een vliegtuig gaat dat niet. Hè? Hoe doe je dat? Nou ja, ze zeggen, ik heb er zelf nog geen ervaring mee. Maar er gaan natuurlijk wel wedstrijden komen dat ze met het vliegtuig moeten gaan. Juist. Want de finale van de wereldbekerwedstrijden is in Texas. Ja. Ze zeggen dat het paard daar geen moeite mee heeft met Ik vliegen. heb begrepen dat er gespecialiseerde luchtvaartmaatschappijen zijn die de hele dure paarden rondvliegen over de wereld. Ja, er wordt natuurlijk heel veel handel gedaan met Nederland en Amerika. Dus ja, er worden zoveel paarden heen en weer gevlogen. Ja. En ik heb er zelf geen ervaring mee, maar dat is eigenlijk geen probleem voor de paarden. Mooi. Nou, langzamerhand afronden. Je bent aan het trainen en je geeft lessen bij de manege. De Spikkerhoeve, waar het al even over staat, Spikkerhoeve. Ga je daar ook nog verder mee? Of zeg je, ik ga me nu helemaal op die carrière richten als beroepsruiter? Nee, ik heb natuurlijk wel mijn eigen stal, mijn eigen paarden. Dus uiteindelijk wil ik daar waar ik nu ook zit, wil ik wel echt mijn eigen handel en trainingsstal gaan opbouwen. En ik ben al heel hard bezig. Ik ben al een beetje aan de weg aan het timmeren, maar over een paar jaar is dat wel helemaal goed. Nou, een beetje. Ik vind het nog wel wat. Complimenten hoor. Ja, echt fantastisch. Ja. Nou, heel goed gedaan. Veel succes. En heel erg leuk dat je hier bent komen vertellen over jouw carrière. Dankjewel. Graag gedaan. Rode Eva Maurits is een meisje zoals heel veel andere meisjes, maar toch niet helemaal. Ze wordt in haar leven geplaagd door een aantal chronische ziekten. En die zit daar goed dwars. En ze komt er vandaag over vertellen, want er is licht aan het eind van de tunnel. Roda, hartelijk welkom. Hi. Je bent gekomen samen met Britt Nelissen. Ja. Je schoonzus. Schoonzus, misschien is het goed dat we niet alleen over je ziektes beginnen, maar ook een beetje over jouzelf. Wie ben jij? Kun je jezelf kort voorstellen? Want ik las dat je allemaal hobby's hebt en bezigheden. Klopt, ja. Ik ben Roda, ik ben 17 jaar. En mijn hele leven lang ben ik ook al met muziek bezig. Mijn broer heeft ook conservatorium gedaan. Jij bent ook zangeres. Zit een beetje in de familie, de muziek. Zelfs de aangetrouwde.
En ja, ik ben ook altijd bezig met lezen, met dieren. Dat een beetje. Ik probeer mezelf altijd wel bezig te Als je het dan hebt over muziek, maar bespeel je een instrument of ben je aan het zingen? Ik heb 6,5 jaar lang viool gespeeld en nu gitaar, piano, een beetje van alles wat. En speel je dan bepaalde genres muziek of ben je zelf wel aan het Nu gewoon wat ik leuk vind. Vroeger speelde ik natuurlijk klassiek op de viool. Maar ja, door muziek ben ik ook eigenlijk moeten stoppen. Omdat ik moest heel veel lessen missen en het was niet meer echt haalbaar. Dus, ja, die ziekte, dat is eigenlijk een aantal ziektes. Ja. Het is een heel technisch verhaal. Kun je kort beschrijven wat het is, wat jou eigenlijk dagelijks dwars zit? Ja, ik heb een genafwijking, waardoor mijn maag en darmen niet werken. Dus ik word gevoed over mijn bloedbaan. Er zit hier een lijn, die gaat direct boven mijn hart. En in de nacht krijg ik daar TPV over, totale parenterale voeding. En dat is iets wat echt maar aan 55 kinderen in Nederland worden gegeven. Omdat het is heel risicovol. Het moet heel steriel. Omdat als er een bacterie komt, komt het eigenlijk direct op je hart. Dus ja, je moet wel heel waakzaam zijn. Maar naast dat heb ik ook het Ehlers-Danlos-syndroom. Dus dat is eigenlijk, dat heeft met je bindweefsel te maken. Eigenlijk alles wat in je lichaam zit, heeft bindweefsel. Dus dat is verzwakt bij mij. En daardoor ben ik geboren met vasculaire compressies. En daar zijn we nu voor aan het crowdfunden. Ja, want er zijn een paar van die, we komen zo bij die crowdfunding actie, een paar van die compressieachtige dingen die jij hebt. In de darmen en de nieren en bij de maag. Ja. Kun je eens beschrijven, hoe voelt dat voor mensen die dat niet gevoeld hebben? Het is best wel... het is wel de ergste pijn van alles die ik heb. En het is echt wel op plekken die je zo aan kan wijzen. Bijvoorbeeld de notenkrakersyndroom. Dat is een compressie bij de linkernierader. Daar voel je echt wel, zeg maar, precies de plek. En ja, het is dus niet al geheel je buik. En dan heb ik ook nog eentje in mijn bekken. Dus ja, het zijn wel allemaal, zeg maar, plekken die... En dat is een pijn die je constant voelt? Ja, en het wordt erger met beweging, omdat je bloed natuurlijk dan sneller door het lichaam gaat. En wat het eigenlijk is, je hebt bloedvaten, die stromen door. Het bloed gaat naar je orgaan, van je orgaan. En bij mij is het dus door een andere ader is het dus dichtgeklapt. Waardoor je dus eigenlijk bijna geen vloeistof kan er doorheen. En dat veroorzaakt pijn. Het zijn compressies eigenlijk. Ik stelde me zo voor dat je als je een hand zo knijpt. Ja. Is het ook zoiets wat je dan voelt? Ja, het voelt echt... het heet ook notenkrakersyndroom, omdat het een notenkraker is. Het geeft wel aan dat er heel veel kracht op zit. Ja. Heb je daar medicijnen voor om die pijn te verlichten? Of? Ja, maar het haalt alleen een heel klein beetje scherpe randjes ervan af. Ik lig nog steeds, zeg maar, nachten wakker van de pijn. Dus eigenlijk leef je daar al je leven lang mee? Of verergert het zich ook ieder jaar? Of hoe gaat het? Mijn hele leven lang ben ik al ziek geweest. Ik heb altijd ziekenhuis in en uit. Maar het is voornamelijk in de puberteit dat het erger wordt. Je gaat groeien. Je hormonen veranderen natuurlijk. En toen in 2021, toen kon ik helemaal niks meer eten. En toen kreeg ik zondevoeding. Dat was wel een hele stap. Hè? Ja. Ze gaan er niet te snel overheen. Maar toen kon je op een gegeven moment niet meer eten. Het is ik heb altijd periodes gehad. Maar alles wat ik eigenlijk altijd spuugde ik uit. En dat is nu helemaal langzaam progressief naar beneden gegaan. Waardoor ik zelfs mijn eigen maagsappen niet kan verdragen. Nou is het zo dat je hebt het al een tijdje. Het is een aantal verschillende aandoeningen gecombineerd die op elkaar inwerken, wat natuurlijk echt vrij dramatisch is. Nou zijn er ook allemaal instellingen in Nederland, ook in het buitenland, die zich op een aantal van die behandelingen richten. Want hoe zit dat? Ik neem aan dat je intussen de hele medische mode al een keer gehad hebt. Kun je beschrijven waar jullie zijn geweest en wat dan de oplossingen zijn, bijvoorbeeld van pijnbestrijding of misschien zelfs wel problemen oplossen. En waar we dan nu staan eigenlijk. Ik heb gelukkig een super fijn behandelteam. Ik ben natuurlijk in heel veel ziekenhuizen geweest, omdat ik heb afgelopen jaar heb ik nog een second opinion naar België gehad. Omdat ze bepaalde onderzoeksapparaten hebben ze gewoon niet in Nederland. Of ze hebben de expertise niet, of ze
de ervaring gewoon niet. En ik heb wel het geluk dat ik serieus word genomen nu. Het is natuurlijk ook echt aangetoond in mijn DNA. En het probleem is gewoon, er is gewoon niet genoeg ervaring en expertise hier. Er zijn wel artsen die ervan afweten en het wel met zondevoeding bijvoorbeeld behandelen. Maar de expertise ligt echt wel in het buitenland. En er zijn wel een paar artsen die het doen. Alleen, ja, dus die arts in Malaga, Spanje, die heeft eigenlijk gewoon de meeste ervaring. Zit het dan ook in het feit dat het een combinatie van verschillende dingen is? Want ik zag inderdaad in België zit een specialist, maar ook in Nederland, in Twente of Drenthe zit een topinstituut. Maar je hebt verschillende dingen die ook nog op elkaar inwerken. Ja, die kijken voornamelijk eigenlijk naar 1 of 2 compressies. En hier in Malaga, daar kunnen ze zeg maar het hele plaatje kijken. Dus dat is het voornamelijk. Ja. Komt dat omdat het daar meer voorkomt, dat ze zo ver zijn in de studie? Eigenlijk niet. Je hebt ook... het is gewoon een beetje waar de arts zich op specialiseert. Dat is het gewoon. Waar die op verder studeert. En, Ja. Maar hoeveel mensen zijn er wereldwijd die deze combinatie van dingen hebben? Vasculaire compressiesyndromen zijn sowieso al heel zeldzaam. Het kan ook zijn dat als je gewicht verliest, doordat het vet zeg maar rondom de aders wordt zeg maar minder. Dus dat kan zijn dat je daardoor ook klachten krijgt. Met z'n allen 4 durf ik niet te zeggen, maar het zijn er niet veel in ieder geval. Ken je lotgenoten? Gelukkig wel. Wel. Heb je contact? Kunnen jullie dingen delen? Ja, Oké, dat wel. want dat is wel heel belangrijk Ja, natuurlijk. Hè? ja. Waar loop je tegenaan? Zeg maar, hoe ga jij daarmee om? Maar het is ook prettig om elkaar te ondersteunen daarin. Want hoe belangrijk is de achterban? Ik zie je schoonzus hier zitten. Hoe ziet het gezin eruit? Nou ja, ik heb 2 oudere broers nog. Ja. Die wonen niet meer thuis. Eentje is dus getrouwd met Brit. En ja, gelukkig gewoon heel veel steun. En natuurlijk als je een jong meisje bent en je komt binnen bij een arts en je kan niet eten, dan wordt het al snel zeg maar kijken of ze een eetstoornis hebben en alles. Dus dat traject heb je eigenlijk al een beetje doorlopen. Ja, dat je een aantal dingen moest maar wegnemen. ja, dat kwam er dus nooit uit. En omdat het zo zeldzaam is het niet een weg die artsen heel snel bedenken natuurlijk. Maar ja, ik heb gewoon altijd steun gehad van mijn familie, mijn vrienden. Dat is wel mooi. En het is alleen bij jou naar buiten gekomen, zeg maar. Het is geen dragend gen, zeg maar. Ja, ik heb het Ehlers-Danlos-syndroom van mijn moeder en het andere gen van mijn vader. Oké. Ja. Dan gaan we even naar Spanje, want daar is dan eventueel een behandeling. Kun je daar iets meer, kun je daar meer vertellen wat dat inhoudt en wat dat zou moeten doen voor jou? Nou, er zijn allereerst verschillende technieken die je kan doen. Natuurlijk, ja, zondevoeding kan je het ook eigenlijk mee omzeilen. Maar dat is allemaal een beetje symptoombestrijding en niet op het oplossen, zeg maar. In Spanje kijken ze ook vaak naar hoe erg de compressies zijn. Daarom moet ik nu ook terug voor verschillende onderzoeken, waardoor ze gaan ook met een soort echo in mijn aderen om te kijken hoe erg het nu is. En op basis daarvan kunnen ze dus kijken of een operatie nodig is. In mijn geval is dat het wel, al bij 2 compressies bij de maag en de darmen. Maar ze gaan nu ook nog kijken of alle 4, zeg maar, behandeling nodig hebben. En wat gaan ze dan precies opereren? Ja, de compressies, zeg maar, van de vaten. Bij de darm doen ze het, zeg maar, een beetje omzeilen. Bij de maag snijden ze het een beetje door. En bij de nier heb je ook verschillende technieken. Dus bijvoorbeeld de ader opschuiven of de hele nier opschuiven. En in de bekken een stent plaatsen. En dat is wat ze daar goed kunnen, daar in Malaga, ook die combinatie van technieken om die combinatie van problemen eigenlijk het hoofd te bieden. En gaandeweg hebben ze gewoon alle technieken eigenlijk gefine-tuned natuurlijk. Zijn ze ook door ervaring wijzer geworden. Ja. En, Dan doen ze het ter plekke, dus behandelen. Ja. Wat levert dat jou op? Het ligt een beetje aan de patiënt. Het ziektebeeld verschilt heel erg bij mensen. Bij mij persoonlijk is het vooral levenskwaliteit en pijn- en misselijkheidsbestrijding. Sommige mensen hebben, als je het oplost en als dat echt de oorzaak is, dat ze weer kunnen eten. Maar dat is heel sporadisch. En als je in jouw geval kijkt, of in jouw situatie moet ik zeggen, wat zijn jouw verwachtingen als het goed uitpakt, hoe het er dan beter is ten opzichte van nu? Nou, ik hoop dat ik gewoon weer school kan oppakken, wat ik ook nu heb moeten laten vallen helaas. En gewoon weer meer mijn dingetjes doen. Ik zal zeg maar nooit gezond worden, ik zal ook nooit van de TPV afraken.
Maar als ik eens een slokje een beetje kan drinken. En natuurlijk niet afhankelijk van pijnstilling de hele tijd. Ja. Even wat anders, hè. We hadden het net in het begin over wat jij leuk vindt, je hobby's, je bezigheden. Muziek was een van de dingen. Ik zag een foto voorbij komen met een hele bekende zangeres, samen met André Rieu. Hoe kwam dat zo? Emma Kok. Ja, als we het over iemand hebben die op dit moment aandacht heeft voor dit soort ziektes, dan is zij het wel. Ja. Hoe kwam je met haar in aanraking? Ja, gewoon via social media natuurlijk. Ja. Dus, herkenbaar in elkaar natuurlijk. ja, precies. Zij heeft ook zij heeft darmproblemen, las ik. Hoe is het contact met haar? We leven natuurlijk onze leventjes. Ze is ook natuurlijk heel druk bezig. Ik ben ook heel druk bezig. Ja. Het helpt natuurlijk wel gewoon om lotgenoten en alles gewoon te Zeker, het helpt natuurlijk lotgenoten, maar het helpt ook met haar bekendheid, dat ze bekendheid voor dit soort ziektes krijgt natuurlijk. Hè? Dat helpt jullie ook. Want je hebt nu een crowdfunding gestart. Zij is natuurlijk iemand met een heel groot podium, net als André Rieu. Ook zo'n bekend iemand. Dat zou natuurlijk mooi zijn als die eventueel zou kunnen helpen. Die crowdfunding, hoe zit dat in elkaar? Het is dus helaas wordt de operatie niet vergoed door de verzekering. En het is niet dat ze de syndromen niet erkennen in Nederland of herkennen. Maar als de operatie niet in Nederland wordt uitgevoerd of ooit is uitgevoerd, wordt het dus niet vergoed door de verzekering. Want dat is met heel veel ziektebeelden helaas. En daardoor moet ik dus helaas geld gaan ophalen om de operatie te kunnen bekostigen. Ja. Je bent al begonnen. Ik geloof, hoeveel geld is er nu binnen? Volgens mij nu 7.000, ruim 7.000. Ja. Nou, dat is een goed begin. Hoeveel is er nodig? Tot nu toe ongeveer 50.000. 50.000. Als ik de onderzoek heb gehad, weten we ook meer. Maar dit is sowieso al het minimumbedrag. En vrijdag heb ik het online gezet. En we hadden nog flyers verspreid, ook in Heerlen, waar ik vandaan kom. Je hebt een flyertje meegenomen hier. Hoe gaat dat eruit zien als je dadelijk naar Spanje gaat? Veel regelwerk. Ik heb natuurlijk die steriele voeding die mee moet. Dus dan moet je al want je hebt vrij ook snel een pakketje bij je. Dan moet je al vrij snel denken aan niet 2 extra koffers, maar 4, 5, 6. Of er moet nog een busje mee rijden. Dat moet ik helemaal natuurlijk samen gesloten zijn met de ziekenhuizen daar. En het is wel veel zeg maar wat mee moet en wat geregeld moet worden. Ook omdat het is zeg maar mijn ziekenbeeld al helemaal heel zeldzaam. Ik krijg natuurlijk ook niet heel veel patiënten met TPV en zo. Dus het is echt wel veel regelwerk. Ja. En het is ook een lange reis voor jou. Ja. Dat is heel vermoeiend. Ja, gelukkig wel met het vliegtuig. Dus, wanneer is dat het al gepland? Of, ik krijg dus nu eerst de onderzoeken. En dan kan een operatiedatum echt vast... dan moet je dat geld voor die datum verzameld hebben? Of? Ja, dat wel. Oké, en wat is dan die harde deadline? Ja, de operatiedatum. Zo snel mogelijk, denk ik. Dus hopelijk dit jaar nog. Natuurlijk hebben we nog kerst. Ja, dat zou wel heel fijn zijn, ja. We gaan heel even naar de schoonzus, want je broer is er nu niet. Maar hoe ervaart de achterban dit? Wel heel heftig. Want ik ben nu 7 jaar in de familie. En ik heb haar leren kennen met heel veel allergieën. Vooral. Ze kon wel nog eten, dus het is wel de jaren... Naarmate de jaren is het wel echt verergerd. En zo is ze heel slim en heel positief. Dus dat is ook wel jammer, want naar school gaan, daar was ze eigenlijk heel goed in op dat moment dat het gewoon minder ging. En nu gaat het gewoon niet. En je ziet gewoon dat dat gewoon haar wel heel veel pijn heeft gedaan. In het begin vooral, nu nog steeds, maar ja. Dat is ook lastig om dat aan te moeten zien en daarmee om moeten gaan. Ja. En waarom kun je niet naar school? Ik heb gewoon zoveel meeste afspraken, zo weinig energie. Ik lig op dit moment eigenlijk voornamelijk alleen maar op bed. Omdat ik gewoon zoveel pijn heb, zoveel medische klachten, zeg maar. Ja. Ik heb nog een hele lange tijd heb ik online les gevolgd. Gelukkig, mijn school maakte dat mogelijk. Maar
op een gegeven moment, het was weer ziekenhuisopname na ziekenhuisopname. En dan heb je je lichaam en je energie nodig om je daarop te focussen. Ja, precies. Voor het proces. Precies, Ja. maar ik heb al standaard 4-5 medische afspraken per week. Zo, Dus, ja. Laten we hopen dat er genoeg geld bij elkaar gebracht kan worden, Absoluut. zodat die operaties door kunnen gaan en dat je je leven weer op een normale manier kunt oppakken met school en misschien ook wel met muziek en met heel veel andere dingen. Ja. Heel fijn dat jij en ook jij Britt hier aanwezig wilde zijn om over wilde te vertellen. En succes met de actie. Bedankt Heel voor veel het succes. En bij deze de oproep aan onze kijkers. Mensen, gun dit meisje haar operatie. Dat gunnen we haar echt van harte. Dank jullie wel. Dit was Midden-Limburg op zondag. Dank voor het kijken en dank aan onze gasten hier aan tafel. Mooie dames, mooie verhalen. Heb jij nou een tip voor ons? Weet je iets wat we hier aan tafel ook bespreekbaar moeten maken? Laat het ons weten. En dan word je wellicht uitgenodigd bij ons hier in de studio. Dank voor het kijken en tot volgende week. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Kampeerwinkel Roermond en Euro PC Roermond.